Ik ben Frans Meijer, ik ben bedrijfsadministrateur bij een groot deurwaarderskantoor in Noord-Nederland. Het takenpakket omvat eigenlijk het debiteuren en het crediteurenbeheer. Opletten dat je klanten dan op tijd betalen, maar je moet er dus ook voor zorgen dat je zelf aan je leveranciers ook op tijd betaalt. Ook ben je dan wel verantwoordelijk voor het verrichten van de interne rapportage en dat betekent eigenlijk het overhandigen van al de cijfers die uit de boekhouding komen en die overleggen aan de directie, zodat zij iets met die informatie kunnen gaan doen. De totaalstroom in percentage van de totale ontvangsten is de afgelopen jaren duidelijk gestegen. Toen ik hier begonnen ben, ben ik begonnen met het inboeken van Kasbank en Giro afschriften. En ik heb ook vrij snel daarna al de debiteuren en crediteurenbeheerder erbij gekregen. Zo groeit je takenpakket toch bijzonder snel. En als je dan later zegt van, goh, dit vind ik echt een mooi beroep, dan kun je dus door externe cursussen bedrijfsadministrateur worden. En daardoor heb ik andere taken erbij gekregen. Ik ben bijvoorbeeld aangifte belastingen gaan doen, het rapporteren van de interne financiële administratie. Integriteit, dat is echt een kenmerk. Wij zorgen er ook altijd voor dat wij die vertrouwelijkheid ook goed in de gaten houden. Je hebt contacten met leveranciers, met klanten, met externe partijen. Het is eigenlijk heel erg afwisselend. En je moet wel voor cijfers houden natuurlijk, maar dan is het echt een hele leuke baan. Er zijn wel tijden geweest dat ik veel moest overwerken, ja. Dat heeft met name te maken in de tijden waarop de cijfers voor de accountant moeten worden opgeleverd. En dat zijn zeker drukke tijden. En dan werk je inderdaad wel eens 10 uur in de week over. Maar goed, in de rest van het jaar dan zorg je wel dat je het onder controle hebt. We gaan regelmatig eens eventjes met collega's op stap. Dan vrijdagmiddag sluiten wij hier om 3 uur. En dan nemen we lekker een borreltje in een plaatselijk café. Of we organiseren een leuk darttoernooi of een klaviastoernooi. Dus er is hier over het algemeen best veel te doen. Als medewerker kun je dus absoluut doorgroeien tot bedrijfsadministrateur. Je moet daar uiteraard wel nog wat cursussen voor volgen. Maar ik heb dat gedaan en mij bevalt het uitstekend. Thank you.